Fortuna Sittard in Cambuur hier een spectaculair begin, zeker voor de Ljouters. Dit is de paas van Crowley, komt bij Steen voor en die er nog stierf vanwege de corner die hij voor wie. En hij scoort al in de 5e minuut. 1-0 voor Cambuur. Prachtig paasje van Crowley. De goede intikker is van Steen voor hem. En dit is mooi. Dit is een bal op de stropdas van Robert Schilder op Alwin Daniels. Hij kan hem zijn tegenstander hinnen en vindt er in het centrum Ricardo Kip. En dan steert Cambuur binnen 9 minuten op een 2-0 vastsprong. En toch hebben we net het gevoel dat het al heel wel goed komen zou. En dat kan het ook net. Hier is Hutten, die brengt de bal bij Semedo. En die mag wel heel vrij onlezen en benut die kans. 12e minuut van de wedstrijd. Semedo maakt er weer een wedstrijd van. Hij krijgt een enorme ruimte om het schot te lossen. Het vingertopje van Erik Cummins zit er nog bij, maar het is net genoeg. Hier gaat Semedo op een ei. En hey, is dat Hens der van Sai van Wermerskerken? Ja, ze zei het skiertjocht op Dieperink. Het is een Hansie wat er inderdaad bij zit. Net goed te zien. Maar de bal gaat op de stip. En Semedo mag onlezen van zijn tweede goal van al 1,5 meter versus Erik Cummins. En hij zal het goed van de Portugees van Kaapverdië. Hij schoot de bal in de hoeken. En zo had deze wedstrijd een sensationeel begin. Want na 18 minuten zit er een 2-2 staan op het bord. En dan komt de tweede helft waarin Fortuna Sittard echt de betere partij is. En hier, deze bal van Jorrit Smeets. Komt hij op de hoorn van Daniel Crowley. Ja, zo zei het skiertjocht de Dieperink op een ei. Crowley is er net maar eens, maar als je het waarom sjoggen en de herhaling, dan zoen je ze kennen. Hij kent hem Jan. Op een ei komt er Semedo. Voor zijn nummer 3, de 12 van de stip. En op een ei valt hij net. En zo weer de 3-12 van Fortuna Sittard. En is die wedstrijd helemaal op een kop zet. Wolter Jochten, want de ploeg uit Sittard weer de beter in de tweede helft. Maar dit mag natuurlijk nooit mist worden. Isaac Calon mist. En zo krijgt Cambuur een klap in Sittard. Ja, het komt zeker hard aan. Zeker omdat ik vind dat wij niet goed gereageerd hebben op na de 2-0. Met een Fortuna die uit een ander vaatje gingen tappen. En wij daar niet in mee konden. En ja, dan heb je nog de mogelijkheid om alsnog stiekem met een punt weg te gaan. Maar goed, dan moet er die bal erin.